Het wie wordt best nog een noffelijke dag. Het wie rustig waar, het wie regelmatig zinnen, de meeste bewolking in het zuidelijke pad van de provincie, maar een knappe dag steeds maar en natuurlijk nog altijd een droog waar. En joen en vannacht, ja, de verwachting. Joen hebben we eerst nog flinke opklarings. Later komen ze op mist of damp waar, maar vannacht vanuit het noordwesten mooi en noorden ik de bewolking. De temperaturen zijn zo'n 8 graden en op de Wadden misschien nog wel 1 of 2 graden hoger. De wind komt uit noordelijke richtingen, is net al te sterk, zwak, maar in het waardgebied nog altijd matig en vrij krachtig. Ja, dan stiert er toch wel wat meer wind. En morgen wordt een dag mooi bewolking en ik heb toch nog wel wat hele lichte rein of stoorrein staan. Dat vooral in het tweede pad van de dag. Dat stelt net volop voor, smiet geen wetter op, maar het kunnen ze even wat wie het onslaan. En verder, ja, de temperaturen, die liggen zomaar bij de 12 of 13 graden heen. En de wind nog altijd uit het noorden, noord, noordoost, noord, noordwest. En die is matig of vrij krachtig in het kust- en waardgebied. Wel, we zetten terug naar het Vlutsjoch. Dan komen we een vreedje in met rein, met bewolkt waar. Ja, 12, misschien 13 graden. Een sneeuw met een paar buien, maar ik flink wat zinnen. En een heldere nacht met 1 of 2 graden boven nul. Misschien in het zuidesten wel het eerste graadje echt frost. En hoe daar wordt het dan zo'n 11 graden. Op snel zo'n 10 graden, droog waar. En de zinnen er flink bij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.